Ja, nou ik moet zeggen dat ik sinds 1 december woon ik hier. En ik ben verhuisd uit Rotterdam, waar de sportmogelijkheden natuurlijk legio zijn. En ik schrok eigenlijk een beetje dat op dat prachtige platteland hier echt geen enkele faciliteit was om buiten te sporten. Weet je, ik denk waarom het niet zelf opzetten. Hij is een neefje van mijn wederhelft. Hij had ervaring met het opzetten van bootcamps. En toen we elkaar een keer spraken op een familiefeestje, toen zei ik van joh, zou je me niet willen helpen met de eerste aanzet? We hebben wel afgesproken dat we in die aantal lessen die we doen, dat we daar ook een aantal keren een meting in doen. Dus om ook voor de mensen zelf te kunnen kijken van ga ik er vooruit, word ik wat beter, dat soort zaken. Maar in feite proberen we iedere week te variëren en we gaan ook mogelijk wat meer van het terrein af in de loop van de tijd. Ja. Je kunt ze ook 100 meter laten koeien melken. Dat zou kunnen, ja, maar daar hebben we het helaas voor robots voor tegenwoordig, dus dat hoeft niet meer inderdaad. Strontscheppen? Hoeft ook al niet meer. Mestrobot.